Tuurlijk. Dat weet ik niet. Sans reservation without reservation. En dat is met reservation. Balsamico, dat is lekker hè? Balsamico? Ja. Dat is balsamico. Net platen, hè, van de balsamico. Wat is de rest? Olie. Olijfolie? Denk het. Oei. Ja. Je begint al te spuiten? Ja, het is olijfolie. Ja, oké. En de rest, zoet en peper? Ja, maar je kan rieken. Nee, kom ook niezen. Wat het doet? Rikt het hè? Denk. Ah. Denk wat kon niezen. En zoet. En zoet. Dat is een aparte geur is, of vind je dat niet? Ik kan rieken. Zwembad. Nee, geen zwembad. Mussels. Musselgeuren. Want in nog is het stram, maar ik denk dat je zo riekt dat als zoet dat een aparte geur is. Of zo. Bonjour. Oeh, we gaan door een keer starten. Nee. Wat hebben we hier allemaal? Wat? Wow, Jordi, rabbitjes. Wow, hoor. You man it. Yes. Ik heb dat laatst niet gezien. En hier ook rabbitjes, met barbecue. Is dat spek? Dat is hier lekker, die gumbo. Dat is lekker. Ik ga hier een keer een lepel van pakken. Ja, ik ook. Dat is ook lekker, dat is met krabben. Dat is van die krabbenkoeken. Met krabben in. Dat is mega lekker ook. Dat is die fried chicken. Maar inderdaad, dat is kampjes met ook op orde. Dank u. Lekker. Fried chicken. Ja, dank u. Ik ga nog zo'n ding pakken hier. Zo'n krabcake. Moet je ook een krabcake hebben? Ja, eentje. Dat ga je proeven. Dank je. Je kunt nog mee beginnen, niet? Hier een nummer. De grote en de kleine versies, Jordi. Jordi gaat verdikken en kijk wat dat naar mij is. Dat zijn al gezonde dingen. Oh, mini hamburgertjes. Ja, en hier van die bloemkolen die gekleurd is. Ja, ziet. Nee, dat hier buiten komt, gaat er ook blauw uitzien. Ja, hoe was het maken? Ik weet het niet. Oei oei. Ik heb het nog nooit gezien. Jordi gaat een andere kleur aan tegen dat het hier weg is vandaag. Ja, we gaan blauw zien. En, is het lekker? Cheeseburgertje. Ja. Hier is wij een corndo. Maar nog een keer achter. Ja. Hier is corndo.
Dus een mini hamburgertje. Een beetje gumbo, een beetje mini dingetje. Nog een korendog, rolletjes. Dan denk ik niet. Jordi had daar vooral binnen. En, is het een beetje lekker? Ja. Ja, sorry. Ideaal. Lekker ijsje. En een citroentaartje. Wat zijn de mensen die er zijn? Tuurlijk. Ja, dat weet ik niet. Sans reservation, without reservation. En dat is met reservation.